MFK biedt ontslag van 2 ministers aan. Dat gebeurde gisteren en dat zorgde natuurlijk voor veel ophef. Kilmar Pik-Pisas, de minister-president en de leider van de MFK, heeft gisteren toegelicht waarom ontslag is ingediend. Dat deed hij aan de gouverneur. En het gaat om minister Kimberly Louyantai van Bestuur, Planning en Dienstverlening en Carlse Manuel, gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland. Volgens Pisas is Louyantai als verdachte aangemerkt in een strafrechtelijk onderzoek naar een incident dat zich op 23 december bij haar woning heeft voorgedaan. Daarbij was haar ex-partner naar haar huis gekomen in verband met een kwestie rond een kind en is er een discussie ontstaan. En in het daaropvolgende onderzoek is zij als verdachte aangemerkt. Volgens Pisas moet nu het onderzoek zijn beloop krijgen en kan Louyantai niet aanblijven als minister op grond van de landsverordening integriteit. En wat betreft Carlse Manuel wordt er nu een onderzoek gedaan naar Casti Curaçao. Tijdens de behandeling van de begroting is een motie ingediend om de Algemene Rekenkamer een onderzoek uit te laten voeren. En de partij MFK wil dat dit onderzoek op een schone lei plaatsvindt, op een schone en transparante manier. De huidige directeur van Casti Curaçao neemt het beheer voorlopig over. En Charlen Hato, de minister van Justitie, neemt voorlopig het ministerie van Bestuur, Planning en